Het is tijd voor Jack. Mooi is de best. Jack, Sjok en ontdek! Ja, de Zimmerman komt eraan en dat is echt te gek. Maar wat net zo leuk is, is dat dit alweer de allerlaatste aflevering is van Jack. Maar goed, we laten nog even nu zijn spierballen zien. Dat liet ik. En dat mag zo soms ik maar. Net disse, maar disse. Goed nadenken en het leffen om van jezelf op te komen. Om ervoor te zorgen dat je net in vervelende situaties te landen komt. En dat je letterlijk geen spiet krijgt, dat je mij lutsen naast in verkeerde dingen. Of dat je neer dwars te sissen. Ik weet nog dat ik dacht... Doe maar. Sla maar. Ik viel het dan net. Als ik letter grut ben, dan ging ik mijn eigen gang. Maar ik ben er maar een baan. Nou is dit gelukkig een nijspelenstikje. Maar er zijn band die echt zulke grote serieuze problemen hebben... dat ze er heel in omkomen. En dat ze pas volle letter erover praten kunnen. Wat kist het je aan? Aas en Jerry in het. Wij gaan Joet even het wetter op. Wij joggen in Afrika. Maar we joggen eerst even naar het nice van... Heel Nederland weet nou dat er in Friesland een dorpje is dat Achlem heet. 200 jaar geleden werd in Achlem een verzekeringsmaatschappij oprichtte. En nu is die verzekeringsmaatschappij de grootste van Nederland, Achmea. Om dat 200-jarig bestaan te vieren, werd er al rond sneur een heel groot feest houden. De Conventie van Achlem. Er kwamen alle beroemde mensen. De allerberoemdste wie wel Bill Clinton, de jadere president van Amerika. En Francine mocht met hem praten. Waarom die in Achlem wil komen. En als een tweede vraag moest stellen wat hij leuk vond voor een president te wezen. De Huddewiens waren oren weken voor een soort moeilijkheden op de Frieske marren. 80 ben van squallen uit Zuidwest-Friesland had tonsje Siles gaan. Troch de storm ging de wedstrijd die met je splendstier net terug. En dat wie een goed besluit, want zelfs voor ervaren Siles wie het een toer de boot overeind te houden. Zielboten sloegen om en drenkelingen moesten uit wetter hellen worden. Een studente uit Arnhem is tonsje uw boordslaan en nog hield hij het net vol. De mensen die in de Antilleflat in Ljouwt woonden, kenden de eerste maand net waarom naar haar huis. Vliende wieken brutste samen een stuk van de flat af. Alle bewoners binnen uit haar huis hellen en moest nergens over sliepen. Waar hoopt de 8-jarige Dunja op? Ik hoop dat we een mooi groot huisje krijgen. En dat het wel vlakbij hier is. Dan kan ik ook gewoon op dezelfde school blijven. Ja, ze kunnen er ook goed op praten. Maar de schrik zit er wel in. Stel je eens voor dat er een stuk van 10 hoes afbreekt. Ik voel me gewoon niet meer zo goed. Want ik vind het best wel eng dat er misschien later nog de hele flat om gaat vallen. Mees is net de enigste die bang is. Eens binnen alle bewoners wel bang. Logisch, want het is ik net niet wat er gebeurd is. Kimberly weer thuis doet de galerij Albruts. Ik zat net op de wc. Toen voelde ik het echt heel erg trillen. Dat was nogal eng. Ja, en toen Buddy, dat is een vriend van mijn moeder, die deed de deur open. Toen zag je een enorme stofwolk. En toen keek je naar beneden en toen was de galerij naar beneden gevallen. Ja, en toen kwam er een buurvrouw van ons aanrennen, huilend. En ja, die kwam dus bij ons binnen. Pas aan het overblijven en een moeder die stond bij het hek. En toen verstelde ze van alles. En ik was zo erg geschrokken dat ik huilend was. En ik vond het best wel echt heel spannend. Alle bewoners binnen die manje uit haar huis hellen en moest nergens over sliepen. Dunja dus ik. De eerste nacht ging ik bij mijn broer slapen en zijn vriendin. En daarna zei ik wil niet in een hotel. Straks hebben ze daar geen lekker eten of iets. Maar toen kwam ik in het hotel en was het daar echt vet cool. Gelukkig heb ik mijn eigen kamer, dus daarom heb ik gelukkig eigenlijk een tv voor mezelf, een heel groot bed.
En ik ben er ook zo gelukkig mee. Ik vind dit ook heel cool. Maar hoe zit het dan met alle spullen van Mees, Kimberly en Dunja? We gingen zonder spullen daarheen. En dan heb ik kleren van mijn vriendinnetje gekregen. En daarna mocht mijn moeder hier in de flat met zo'n bakje omhoog gehezen. En toen heeft ze allemaal spullen gepakt. En toen heeft ze mijn teddybeer gepakt en alles. En kleren. En dat was best wel leuk. Dat hek is gewoon gestuk gegaan. Nou, ik doe het gewoon niet meer. Zo eng. Oor aan de week hier we vervelend nice. 2 squallenmasters zijn ongehouden door de politie omdat ze bennenporno op een computer hierden. 6 plaatjes van Ben. Heid en mem schrikken altijd heel bot van zo'n nice en ze dan vers in die dat ze ook goed opletten moest. Dat klinkt heel simpel, maar het is eens heel ingewikkeld. Wat mij nou wil en wat mij nou net. Mijn beppe die won aan en maar de buurman won hoorn die schouder lezen. En hoe kun je stoten van zwartje dat je net in situaties te landen komt die je helemaal net worst. In de week Kamminga-Born in Leeuwen is onrust ontstaan over een buurtbewoner die het vertocht wordt van potleedventen en het bezit van bennenporno. Een 22-jarige man van de Jouwer zit verst omdat er stiekem foto's maken het van douchende Ben. Een 31-jarige squalmaster van de basisschool Lietse Wieman in Twiesel is onhouden op vertinking van het bezit en verspreiden van bennenporno. Het meidje en besef voor seksplaatsjes met Ben is vanzelfs hartstikke verbeen. Seks is voor grutte meisken en die bijen daar nooit Ben bij broeken. Want voor woeksenen binnen grutter en sterker als Ben en had dus meer macht. Krekt als een groep meer macht had als één persoon. Op squallen verneemt dat ook wel. Als een groep Ben mij zijn allen wat wil, dan is het voor die alleen nog hartstikke lastig om nee te zeggen. En toch is het heel belangrijk om zelfs te bepalen wat je wil of net goed vindt. En om stop te zeggen als het hij net bevalt. Toen bepaalt van, dit wil ik al, daar ging ik om mij van en daar ging ik net om mij van. Daar moest heel duidelijk in wezen. Dat moest toch iets in voor volwassenen zitten. En zeker als ze die dingen voorstellen of dwaanlitten willen, wist ook je nog in hest. Of die iets voor die net kloppen, hè? Wist ook van tekst. Nou, dit jet net zo, dit klopt net, dit jouwt mij een rotgevoel. Dan moest toch echt iets in grote meisken, moest toch rustig zitten van, of net rustig, maar heel dapper zitten van, dit wil ik net. Het hier op zoveel plakken signaleerd worden. Door zoveel meisken. Ik wie 11 jaar. Toen ben ik voor het eerst van huis voortgegaan. Maar toch kan elke nier in een situatie komen die het er net oké vindt. Dan is het te let om nog nee te zeggen, want dan is het al gebeurd. En dan baalst. Of skammenst die. En dan is mij een rotgeheim opscheept, dat is het liever net vertelst. Nou, ik denk vervelende geheim, die jou die zelf ook een rotgevoel, hè? Dus, geheimen skammen die vaak voor. Veel ze dom, veel ze een zeurtje van, gats, hoe ben ik daar nou in belangen? Of waarom heb ik dat dien? Of waarom heb ik het net jeder zijn? Of neem maar op. Maar vervelende geheim, het is wel goed als dat maar in delijk is. Dus dat ze toch wel aan je vertelst. Want anders wordt het alleen nog maar groter en dan blijft maar praktiseren en het blijft altijd vervelend voor die. En vaak als ik alleen nog goed denkst, als er alleen nog maar blijft en door net in doos te vertellen, wordt het alleen nog maar akeliger en zwatter en ellendiger. En ik denk als dat doorst om zulke geheimen te vertellen, dan is het echt vet dapper. Dan krijg je mij een compliment als dat kist. Ik ben naar mijn tante daar fietst. En daar had ik voor het eerst mijn verhaal verteld. En mijn tante die had de dokter bellen. Ik ben nu 55 jaar. En ik draag het alle dagen met mij. En als je nou geen idee hast om waar je geheim vertellen moest, of als de meesten daar net leeuwen, dan kun je altijd nog bellen met de kindertelefoon. Wat ik heel goed helpt in mij, is dat ze het dan al een keer vertelt haast. En dat zal ik meesten wezen die te leeuwen, die er net mee aan de haal gaan, die het net voor het alles inschakelen of uit een memo bellen of neem maar op, maar die tijd helpen om mij te denken om ermee om te gaan.
Weet je het nog? De jongens van Three Left Hands. Ze binnen nog steeds in Afrika en Jim kon alle je vragen ons stellen. Basiskwal de korendrager uit Frencher wil heel graag weten hoe een basiskwal in Afrika eruit ziet. Henk en Mukkers van Three Left Hands gaan naar Malawi en zeggen daar hoe zo'n basiskwal eruit ziet. Welkom voor de Benny Franeker in Frencher. We zitten hier bij een Afrikaanse school en we zullen even zeggen hoe je te taggen in de klas. Maar het is zo'n oorzelschool in Nederland, dat was net low. Er zitten 200 leerlingen in één klas. Het is jongen hartstikke vol, het is hartstikke leuk. We staan nu bij de damestoiletten van de school. En ik ren hier om mijn hoek, maar je laat gewoon een plakkaat voor de deur. Dus ja, nou ren ik hier op blote poorten. Maar ik weet dat ik hier zo'n brief maar helemaal. Nou, hier schieten ze dus zo in het gatje. Dus ze werden het oors aan poelpot zouden we thuis hebben. The children in the Netherlands will watch this on television. Je hebt zeggen dat op televisie nou? Check. And I was wondering, do you also watch television at school here? We don't have a television. You don't have a television? I don't have. Just we don't have electricity. You don't have electricity? Ah, yeah, then you can't watch television. Als je de zin mal opsteert, dan banen ze hier uit het hok waaien. Daarom ben je een beetje ik vrij. Maar dit is wat oors dan thuis. Dit wie het werd? Ja. Tot de volgende keer. Ja. Ontjen. Bye, bye. You know, there are some questions, eh? He's asking, do you have a pens? Nou, ik ben Marie Beck. Ik ben Bibi Bronswijk. Wij doen een stukje op de hoge eenwieler met de hoepel. It's a tricky, this little one too. What if it is a lunatic, we'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain, show them what you got. Het is weer tijd voor een lied. 22. Ha, lied! 23. 24. Wat nou? Was toch mij dan de sterkste mannenwedstrijd of zo? Hallo, Do. Nee, jongen. Ik ben aan het trainen. Justig hoor. 24. Om sterker en fitter te worden. Dat is goed voor die. Oh, en wat voor spieren trainst u dan al? Nou, op dit moment train ik de biceps. Jongen, dus die dikke spierballenspiers is maar. Just Reinoud, hij is best al dik, toch? Oh, ja. Ja, maar die had ik ook. Zie maar. Oh ja? En ik had hele beste spieren om te fietsen. Ja, ik ook. Hier en ja, oerhol eigenlijk. Wist u eens wel hoeveel spieren een meisje had? Nou, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 600. Meer dan 600 spieren. En ik ga ze even speciaal voor jou op een rietje zetten. Dit is een lijst met alle spieren van het menselijk lichaam. Lang, hè? Het is zelfs zo dat wij alle jaar, dus Do en ik, van meer dan de helft uit spieren bestaan. Want die skelet, die bonkenrak, ja, dat binnen bonken, botten. Maar daaromheen zit een tapijt van spieren. Zo. Zak is het ook heel mooi, Sjen. Overal zitten spieren. Just wel? Het is toch mijn spieren dat ik rennen kan en stampen kan. Of mijn arms bewegen kan en mijn vingers. En dat ik nee, skotje kan of ja knikken. Mijn moeder kan iepen en dicht, omdat op dit moment alle je spieren daaromheen onder het werk binnen. Mijn stembanden, weet ik loert mijn meidje, dat binnen ex spieren.
En mijn eigen, die kan ik knipperje. Omdat er alle lietse spierkes onder het werk binnen. En mijn binnenste, mijn organen, die zitten echt vol met spieren. Mijn magen en mijn darmen en mijn longen, alle jaar wordt het bestuurd door spieren. En de belangrijkste spier, die zit vanzelfs hier. Mijn het, dat is eens één grote spier die continu een pompende beweging maakt. Maar de meeste spieren, die zitten onder die bonken vast. En een spier, ja, het is eens maar een heel dom ding. Want die kan maar één ding doen. Die kan hem zelfs ontspannen. Of beter zijn, die kan hem zelfs kwattermeidje. Dus stel, ik zit zo en mijn hersens denken... Hé Eliet, til die hoorners op. Dan maakt het tussen spier een kwatter en gebeurt er dit. Zo. Als de spier hem kwatter maakt, dan had hij extra romte nodig. En wordt hij dus even wat dikker. Zo maar. En wist wat nou zo dom is? Een spier die kan hem wel onloeken, maar die kan zichzelf niet meer waarom trouwen. Als ik me hier een zakje laten wil, dan heb ik daarvoor een orenspier nodig. En die rent je onder. Dus let ik me hier een zakje, dan loopt deze spier hem aan. Een spier bestaat uit een heel soort vezeltjes. En als zo'n spier heel het werkje maakt, dan knapt er wel eens zo'n vezeltje. Maar dat hindert niet, want dan ben ik er nog. Ja, denkt die spier, dat hindert wel. En die zorgt ervoor dat we nieuwe vezels groeien. Maar dat niet alleen. Die spier laat die nieuwe vezels krekt wat dikker en wat sterker worden. Spierpine is dus niks oors als het sterker groeien van die spieren. Nou Reinoud, has me nou echt lang genoeg van mijn werk houden. 24. 26. Wanneer is jouw mijn koorreis weg? Alleen, dat wordt nog heel lang. Pas in september. Oké. Nou, tot dan en een hele fijne vakantie, hè? Bedankt, hè. En namens mij en de band, bedankt voor al die checkwork. En dan zorg ik je naar de simmer weer. Houdo! Doeg! Wat dorst? Nou, ik zet deze Noorse valk, de slechtvalk in het Nederlands, op nummer 1. Waar is de Noorse valk nummer 1 in? Nou, deze valk is nummer 1 in Vleenen. Hij kan in een doekvlucht wel meer dan 300 km per uur bereiken. Als hij dan op zijn prooi uitgaat, maakt hij een doekvlucht. En als hij dan oploopt, is het krek een F-zegtje. Zo hut ken hij dan. Wat voor vogels vangt er? Nou, die Noorse valk die vangt verschillende vogels, maar zijn favoriet is een doe. En een doe is eigenlijk een hele toeke vogel, dus die is nog niet eens zo heel makkelijk te pakken. Want als die Noorse valk op hem uitdoekt en hij verneemt dat, kan hij soms krek op het laatste moment ontkomen. Nou, en dan is het eigenlijk een spultje van lippen en deer, want die doe die kan die snelheid langer volhouden. En die Noorse valk kan eigenlijk krek een beetje sneller. Maar ja, als die doe ontkomt en die Noorse valk zit er achteraan, dan wordt het eigenlijk krek een wedstrijdje. Ja, leuke wedstrijdjes, maar ze gaan wel om lippen en deer. Ja, die wedstrijdjes binnen voor die doe van libbesbelang. Want als je het verliest, dan gaat hij dus deer. Dat is heel wat oors als het draaiwedstrijden op een atletiekbaan. Check, shot en ontdek! Beruchten, de laatste van dit seizoen. We hadden winnaar de eretitel. De squalle van de Zuidwest is van de Sint-Gregorius-squalle uit Blauwhoes. En dit is het filmpje wat ze maken haar. Lokwenske Blauwhoes. En als je met filmpje heel dal zien wil, zoek dan even op www.praatmaarfriesk.nl. Nou, dat wiert zo ongeveer voor dit seizoen maar check. Ik hoop dat ze van genoten naast. Ik had het wel die in, maar ik show die vanzelfs in september weer. Tenminste, als het net naar de grote squallentak is. En hast u trouwens al vakantieplan? Ik wel, want ik wil deze zomer te Zielen. Zielen? Ik had een idee. Groep 8 van de Westermanskwallen had een bootje gebouwd op een jouwer. En wist wat? We gaan er voort even heen. Oh, dit is hem! Ja! Woe! Is dit je naar je boord? Ja! En bloedt
Maar Jenny, als Kingston wat ik aan denk, steek in die boord voor mij. Nou, ik denk dat ze een beetje te zwier best. Oh. Weet het net. Dus ik denk zo dat ik erin varen mag. Nee, ik net. Oh. Maar bloed er wel driel. Hoop ik wel. Hoop ik, hè. overvallen, ja of nee? Moet ik dan ook geld betalen, ja of nee? Waarom ga je nog zo'n boordje bij? Nou, ik vond het wel een uitdaging om zo'n boordje te bouwen met groep 8. Ja. En de band was het Sint-Wurse Noorden al je naar de haven of naar het VWO. Ja. Maar het is wel heel belangrijk dat band wat met de hand van kennen. Ik dacht van nou, dit is hartstikke leuk, jouren, in het Wetterland. Daar had een boordje bij. Kom in beeld. Denk je dat het boord in driel Denk je dat het boord in driel omdoet? Dat blijft de boot op drijven, denk je? Ja, vast wel. Ja, denk je? Ja. Er is goed hard aan gewerkt en we hebben allemaal ons best gedaan. Dus het zal wel lukken. Wat een topgozer, hè, die Tanga's. Nou vrees ik me dus al, als het wel driel wordt. Want misschien zingt er ook wel. En het is je hartstikke jip. Dus, en die Ben weet het nog net, maar dit weer de laatste check. En ik naast mijn vakantie. En ik wil maar het boordje op vakantie, wist je. Dus ik stap straks stiekem in het boordje en dan vaar ik voort. Maar dat weten ze net, dus... Waar heb je het nou als eerste het boordje? Nora! Nog even een applausje van Nora. En hoe vaart hij? Hoe gaat hij, Nora? Goed? Proost, Nora. Hey, wat bedrijf! Hij had onze boot! Oké, jongens, dit weer de laatste aflevering van Check. Ik zag je hem in september weer. Houdo! Hij had onze boot! Doe niet! Er komt al een beetje wetter naar binnen. Ik mat daar zijn hozen. Check, shot en on deck. Scoot Cecile is bingo. Jongens, goeie vakantie. Houdo! Tot september. Woe! Lekker op vakantie.